Yes, dag TechMaggers. Ik ben Kevin, het is Savannah. En wij staan eigenlijk klaar om jullie vragen allemaal te beantwoorden. Ik heb hier een magisch doosje en hier staan al jullie vragen op. En laten we er gewoon direct aan beginnen. Eerste vraag van Lotte. Hoe bereiden jullie je voor op een optreden? Wow, ten eerste doe ik altijd heel veel warm zingen, ontspannen en gewoon goed in mijn vel zijn. En dan komt alles vanzelf wel. Ja, bij mij is het eigenlijk gewoon simpelweg in de wagen. Chillen, muziek opzetten, maar meezingen en dan komt dat allemaal wel meestal in orde. Precies, ja. De volgende vraag komt van Sophie. Waar halen jullie je kleren? Ik denk uit de winkel. of online. Ik doe ook heel veel online shoppen. Ja, eigenlijk inderdaad. Gewoon simpelweg van in de winkel, logisch. Yeah. De volgende vraag komt van Hilde. Vinden jullie het spijtig dat dit de laatste keer is dat de Disney Tour hier deze jaar zal plaatsvinden? Ik vind het heel spijtig. Ik heb echt wel met weemoed naar deze dag toegekeken. Echt, ik vond echt... Ja, het is, ik heb er wel zin in, maar toch ook van ja, ik weet gewoon dat dit de laatste is. En ik heb echt zo genoten van alle datums en van jullie allemaal. En ik hoop dat ik er volgend jaar weer bij bent. Ja, ik vind het ook wel enorm spijtig, want elke keer als ik naar de Disney Tour kom, dan is het altijd wel dik in orde. De sfeer is altijd dik in orde. Ja, de mensen zijn uber enthousiast en de service is perfect. Plus bovendien, ja, dan de TechMaggers zijn er ook en dat is ook altijd plezant om te zien. Ja, het TechMag publiek is echt top. Ah. Alright. Volgende vraag komt van Dominique. Wat zijn jullie grootste liefdesblunders? Ik heb niet echt een blunder nog gemaakt in de liefde. Ik ben niet echt actief in de liefde. Alright. Liefdesblunders. Ja. Misschien ook niet. Ik weet niet. Daar moet ik even over nadenken. Het is niet dat ik het niet wil vertellen of zo, maar ik zou echt niet weten wat een liefdesblunder ik gemaakt heb in het verleden. Ja, inderdaad, ja. Tja. Ik denk dat dit de blunder is. Laten we het bij een groot vraagteken houden. Ja. En daar is een Nicola. Hey, alles goed, man? Absoluut. Alright. Een vraag van Erin. Savannah, wat betekenen de fans voor jou? Fans betekenen voor mij echt alles. Echt, ik heb voor jullie alles over. Als ik zeg ik hou van jullie, dan meen ik dat ook echt. En ik zal dag en nacht voor jullie klaarstaan. Echt, jullie zijn gewoon top. I love you all. Een andere vraag van Roxanne. Wat is jullie favoriete... Er gebeurt hier van alles. Oké, Roxanne, wat is jullie favoriete Ben & Jerry's smaak? Bij mij is het cookie dough. Ik weet niet, misschien is dat zo'n typisch antwoord, maar ik vind cookie dough toch wel leuk. Mijn favoriete Ben & Jerry's ijs is strawberry cheesecake. Echt, oh my god, het beste. Ja. Awesome. Een vraagje van Heike. Hoho, grave vraag. Welke superkracht zouden jullie willen? Ik zou graag in iemands gedachten willen kijken. Wat diegene dan denkt. En dan kan ik dan op inspelen en dan kan ik diegene al voor zijn. Spannend. Ja. Voor mij is het teleportatie. Dan kan ik eigenlijk nergens te laat zijn. Allee, hoop ik toch. Een andere vraag van Megan. Wie is jullie celebrity? Oh my god, echt Katy Perry. Ik ben echt haar allergrootste fan. I love her. Oké, okay, celebrity crush. Savannah. Celebrity crush. Yo. Dit is echt heel erg. Ja, ik zal dan heel eventjes inpikken. Mijn celebrity crush, ik weet het, dat is ook wel typisch. Ik heb het ook al een paar keer gezegd, maar ik vind Emma Watson vind ik toch wel redelijk chill. Ja, dat is Emma Watson. Heel veel. Oké, laten we beginnen bij nummer 1. Vroeger vond ik altijd de Jonas Brothers leuk. Toen werd het One Direction. En nu is het eigenlijk niemand. Ik ben echt heel vrouwgericht. niet dat ik van vrouwen hou, maar ik bedoel, ik ben er niet echt mee bezig. Alright. Awesome. Een andere vraag van Kylie. Wie is je favoriete zanger, S, die vandaag ook optreedt?
Oeh, dat is een spannende vraag. Spannende vraag. Sabine, ik hoop dat je het juiste antwoord geeft. Kevin. Ja, ja, het is chantage op beeld. Nee. Oké. Wie is dus uw favoriet dat je vandaag toch wel graag op het podium ziet staan? Oké, ik ga heel neutraal zijn. Ik denk Elke. Alright, Elke. Voor mij is het eigenlijk, ik vind het altijd een plezier om zo mijn mede-collega's altijd op het podium te zien staan. En als ik toch wel favoriet moet, op het sommige, ik... Ja, het is een moeilijk. Ja, het is moeilijk. Ik gun het iedereen eigenlijk. Ik ben eigenlijk uber fan van iedereen. Ja, bijvoorbeeld die song die Lasgo zingt van Clarity. Ik zing altijd mee. Echt waar, altijd feest. Altijd feest. Ik vind iedereen goed. Bam! Oké. Anouk, in welk land willen jullie graag eens optreden? Ja, dat is natuurlijk Amerika. Hè. Dat is wel het land waar je graag wil optreden. Mm-hmm. Maar elk land is leuk op te treden. Bijvoorbeeld dit hier, België, Nederland, voor mijn part heel Europa. Echt, als artiest zijnde wil je graag overal komen in de wereld, vind ik. Ik volg haar mening tot en met eigenlijk, ja. Ja. Alright, volgende vraag, Erin. Welke capsule zouden jullie willen nemen, maar durf je niet? Oei. Ik weet het ook eigenlijk niet, maar wat ik zeker en vast wel weet, is wel een kapsel dat ik zeker en vast niet wil, en dat is gewoon volledig kaal. Maar dat is eigenlijk ook geen kapsel, dat is gewoon kaal. Maar ik zou dat niet echt willen, maar... Wat ik wel heel cool vind, is dat je dan de ene kant helemaal opscheert, weet je wel? Dat je hier een beetje stekeltjes hebt opscheert en dan daar lang haar hebt, weet je wel? Mm-hmm, mm-hmm. Maar ik durf dat niet, want dan ben ik half kaal en half haar, dat wil ik niet. Kaal. Alright, een vraagje van Kadia. Oké. Wat is jullie favoriete vakantiebestemming? Favoriete vakantiebestemming? In ieder geval waar wel de zon schijnt en waar het warm is. Lekker warm. Ik ben vorig jaar naar Ibiza geweest en toen was het daar regen en geen zon, dus ja. Het ligt eraan. Eigenlijk, mijn favoriete vakantiebestemming is eigenlijk gewoon waar zon is. Het maakt maar niet zoveel uit waar, als ik maar weg ben. Mm-hmm. Een andere vraag van Sophie. Zijn jullie vrijgezel? Ik ben vrijgezel. Ik ben ook vrijgezel. Een andere vraag van Laura. Wat vinden jullie van de sfeer op de Disney Channel zomertour? Awesome! Mm-hmm. Heel gezellig. Mm-hmm. Altijd gezellig. Indeed. Zora. Wat is jullie lievelingsliedje at the moment? Ik vind het liedje van Ariana Grande, Break Free, echt een topnummer. Alright. Goh, ik moet dan heel eventjes nadenken, hè. Zoveel liedjes, hè. Ja, wel, inderdaad. Eerste nummer wat in je opkomt. Ja, ik ben nu aan Waves aan het denken, eigenlijk, maar... Het spijtige is zo, ik weet er altijd zo aan, als ik dat zo in de auto... Nee, maar... Oh nee. Shh, niet zeggen. Nee, ja, inderdaad, het is supermooi weer vandaag. Anywho, Lotto. Wat is jullie favoriete quote? Ik heb een zelfgemaakte quote en dat is Be Beautiful and Fearless. Bam! Ja, bij mij is eigenlijk gewoon, alles gebeurt voor een reden. Axel, wat is de domste openingszin die je kent? Oh, maar er zijn er zo altijd, maar om dat zo nu ineens op de spot te vertellen... Ik vind dat wel een foute openingszin wel schattig. Dus ik vind een flauwe openingszin wel leuk eigenlijk. Echt zo cliché, maar wel leuk. Grappig cliché. Ik weet dat er keiveel zijn, maar ik kan er momenteel niet op komen. Dus nee, ik stel voor dat we naar de volgende gaan. Er is zo'n openingszin van, ben jij een engel, want volgens mij ben jij uit de hemel gevallen. Ja, inderdaad. Ja. Super cliché. Maar dus als iemand dat dus tegen u zou zeggen, dan zou jij zoiets hebben van... Ja, ik zou me gevleid voelen van, ja oké, die is wel cliché, maar toch wel aardig dat diegene dat zegt. Want dat hoeft toch niet? Er zijn zoveel mensen op de wereld, weet je wel, zoveel mooie mensen. En diegene zegt dat tegen mij, nou dat vind ik wel aardig. Alright. Volgende vraag. Die komt van Seal.
Aha, wow. Dus je ziet de vraag. Siel is jarig. Happy birthday to Siel. Happy birthday to Siel. Happy birthday to Siel. Happy birthday to you. You, Siel, you. Hey, Siel, you. All right. Een volgende vraag komt van Lisa. Kunnen jullie auto rijden? Nee. Nog niet? Nee, nog niet. Maar toch wel geïnteresseerd of niet echt? Het zal ooit een keer moeten, maar ik ben zo bang dat ik mijn eigen te pletten rijd. En dat ga ik niet overleven. Maar dat is toch tof zo, hè? Rustig in de wagen, muziekje opzetten. Het is wel een goede publiciteitsstunt, zo van een auto-ongeluk of zo. Ja. Maar ik kan dus wel auto rijden en... Ja, ik vind het wel redelijk gezellig, hè. Bedoel, als je dan zo ergens naartoe moet gaan, in de winter is dat heel leuk. Auto rijden, ja. Lekker maar dan naast de bestuurder. Dan kan het lekker babbelen. She likes to be driven. Yeah. Alright. Een vraag van Toon. Kevin, wie kies je? Ariana Grande of Iggy Azalea? Ja, ik zal toch wel voor Ariana Grande gaan. Ja. Wie zou jij kiezen in mijn plaats? Ik denk ook Ariana Grande. Omdat ze zo schattig is. Maar ik vind Iggy Azalea ook echt wel echt een mooie vrouw. Mm-hmm. Echt gewoon haar blonde haren, haar make-up en die kont. Oh my god. Die kont toch? Woe! Yo! Alright. It's okay, a bit. Door naar de volgende vraag. Ja, we gaan door naar de volgende vraag. Inderdaad. Okay. Laura, Savannah, wie is je voorbeeld op vlak van mode? Ik heb niet echt een specifiek persoon. Ik kijk altijd op websites van de kledingshops. Ik heb eigenlijk niet zo'n echt modevoorbeeld. Ik kijk altijd van wat is de mode en wie ben ik zelf. Ja, dat weet je. Cool. Oké, en wappa. Dat is een beetje nat aan het worden hier. Oké, een vraag van Lotte. Waar mogen we jullie 's nachts voor wakker maken? Oh, voor een potje jamma, een potje frietjes. Ik denk pizza. Oh, pizza, ja. Choconootjes. Dat ken ik ook aan de nog. Oh my god, dat is echt gewoon. Ik heb de hele tijd niet gegeten, maar ik denk als ik een keertje dat eet, dat ga heel die bak op. Echt. Alright. Pauze! Straks nieuwe artiesten. Spannend, ik zeg nog niet wie. Maar jullie zullen moeten blijven kijken. Ja, want het regent hier keihard. Dus we zijn heel even aan het schuilen. Dankjewel om te kijken.